Er is een grote zwarte snorspuiten onder de noos van de jongen en er zijn ook teksten in de hals aangebracht. Het vandalisme komt voor de gemeente net als een complete verrassing. We wisten natuurlijk dat dit zo kan gebeuren, daar hoort altijd rekening mee. Het is een mooi beeld in een openbare ruimte. Dus ja, dat wijst dat de kans op vandalisme is. Maar toch is het gewoon schande. Iedereen is grutsk op het beeld. De hele stad, zonder enkele mensen, vind ik echt een onwinst voor de stad. Ja, en dit is hartstikke schande. De fontein staat er nog geen jaar hier. Er is onjefte bij de politie en die zieken de zaak verder uit. Het eerste wat we dient is onjefte bij de politie. We willen natuurlijk graag dat degene die dit dient heeft, daar op omsprutsen wordt en zijn verantwoordelijkheid voor krijgt. En daarnaast hebben we contact van hem met Spanje, maar de kunstenaar, om te lezen hoe we dit nou zo goed mogelijk en zo netjes mogelijk weer kunnen herstellen. Dat lijkt het geen probleem te worden, omdat de fontein van kunststof maken is. Wanneer het de skiermaak uiteen zet is nog net bekend.